De Maastrichtse taal leeft. Dat is de conclusie die getrokken mag worden naar aanleiding van de spectaculaire ledengroei van dialectvereniging Veldeke Krink Maastricht. Nog maar 3 dagen en dan is het weer vastelavond. Nog maar 3 dagen en dan is het weer vastelavond. Ik moet nog naar de winkel, want mijn christjes zien op. Ik moet nog naar de supermarkt, want mijn drupjes zien op. Ik heb geen tijd, want ik moet naar de statie. Ik heb geen tijd, want ik moet naar het station. De race-startel zit los. Daar hebben ze een losse race-startel. Ik ben goed erop dat ik... Goed Maastricht mal. Leeft de taal Maastrichts onder de Maastrichtenaren? De taal leeft zeker onder de Maastrichtenaren. Er zijn veel uit die Maastrichts spreken. Alweer is dat door de verandering in Maastricht wel iedere keer minder. Maar het leeft zeker. En zeker onder de lui die Maastricht spreken, die doen dat ook steeds bewuster. Bij de jeugd is dat vooral, die MSN'en en sms'en vuil in het Maastrichts. Zangers wie Fabrizio en ook wie Zoeper zien bij de jeugd enorm populair. Ze zingen alle teksten met, dus dat leeft zeker. Nou, dus alleen het Maastrichts is een echte spreektaal en wordt niet op schalen onderwezen. Dus dat wil zeggen dat er niet een echte standaard is voor wie men Maastrichts moet spreken. En ja, de Veldeke Krink Maastricht speelt daarin een bescheiden rol om een soort van standaard aan te houden. Veldeke Krink Maastricht heeft in de laatste 2 jaar een zeer sterke ledengroei doorgemaakt. Iets meer dan 2 jaar geleden liep het ledenaantal nog ieder jaar verder terug en stond de teller op 500. Dat aantal is nu verdubbeld. Vroeger hadden de leden eigenlijk niet zoveel voordeel erbij als ze lid waren. Want ze kregen af en toe wel een tijdschrift van Veldeke of van Veldeke Limburg, maar daar hadden ze er eigenlijk niet met gehad. Allebei kregen de lui korting en voorrang op evenementen of kaarten voor het cabaret bijvoorbeeld. Het Veldeke cabaret wat dus ja, toch heel veel leden ook oplevert. En de merk is daardoor tot als lui dat voordeel kon zien om lid te worden. Ja, tot ze nog gauwer dus inderdaad lid worden. Veldeke stond lang bekend als een opbollige puristische taalclub. Dat imago lijkt sterk te veranderen. Misschien is de manier van denken het anders geworden. En we kregen ook heel veel nieuwe leden en dat zijn nog jonge leden. En we proberen dus ook een beetje te richten op de jeugd. En ook niet zozeer op ja, het belierende. Zo van, ja, het moet niet zo, maar het moet zo. Het is niet duig, maar het is dag. En let daar goed op. Daar bereiken ze denk ik heel weinig met om lui constant maar te zeggen wat ze fout doen. Ik denk dat ze een veel belangrijkere rol erin spelen door het Maastrichts onder de aandacht te brengen. En zorgen dat het vooral ook op een geschreven manier ja, wiet onder het publiek bekend wordt. En dan denk ik tot zo'n verandering, tot dat vanzelf ook kan plaatsvinden. En sommige veranderingen kunnen ze nu helemaal niet tegenhouden. Want er zien nu helemaal nieuwe woorden in de maatschappij die erin sluipen. En er zien ook hele oude Maastrichtse woorden die nu helemaal niet meer gebruikt worden. Een taal verandert en dat is inherent dan edertaal eigenlijk.